That's Marcos. Marcos is the percussionist. one of the percussionists. There's another percussionist coming in, and that's Rian. And he's going to be doing where did I write it? He's doing a lot of stuff. No, man, don't do that. Ja. Nee, wat is alle goed wat Rennes gaan doen? Rian? Rian doing basically alles. So that we can start putting this stuff out. Rian you doing know? basically alles. Joburg. We doen alles. Nee? Ik is die vrouw. Dat is de percussion van. Ja. Nieuwe Land, een nieuwe mens. Hij doet mij, ne? En dan meneer de Beer is mijn percussion. Ja, hij heeft een ander idee dat ik kan doorheen werk. Zo is de percussion dan? Ja. Oké. Met mijn hart in mijn zee. Nice. Hij traint. Hij doet Blankan, hij doet niet Blankan Boni, hij doet niet Poppet van dans. Hij doet dans voornamelijk. En Marcos doen ook kan doen. Ja, en doen zoals die song gepresenteerd. En nog iets. Ik vraag mij aan hoe kan krijgen te Marcos aan niet. Because Rian could have done the chorus then.